Ik ben Margot Boeven, kinderarts in de Ommelander Ziekenhuisgroep Winschoten-Delfzijl. En ik ben gevraagd om wat meer te vertellen over kinderen met fetal alcohol spectrum disorder. Ik ben betrokken geraakt in dit ziekenhuis bij meerdere kinderen die fetal alcohol spectrum disorder hebben in meer of mindere mate. En ik vervolg 5 kinderen die minimaal 2 keer per jaar bij mij op de poli komen. Soms denk ik aan de hand van het gezichtje van een kind dat er wel eens sprake zou kunnen zijn van FASD. Waar we dan bij het kind naar kijken is hoe het hele gezichtje eruit ziet. Uiteraard meten we de schedelomvang. Daar hebben we speciale curves voor en dan zien we dat de schedelomvang vaak of echt te klein is of in ieder geval aan de onderkant van normaal. Maar ook het gezichtje zelf ziet er anders uit. De oogopening is vaak smal. Dit stukje, het golfje wat hier zit, hebben kinderen vaak niet. Het gleufje. En de bovenlip is vaak smaller. Bij dit kind is de bovenlip heel smal, maar er zijn hele grote variaties in. En de combinatie van deze dingen kan maken dat ik denk dat een kind vast kenmerken heeft. Dat is ook een van de criteria die gebruikt wordt om uiteindelijk de diagnose te stellen. De diagnose FAS kan het beste gesteld worden door een team die bestaat uit meerdere mensen. In Nederland zijn er meerdere FAS-D-polies waarbij de diagnostiek gebeurt. Dit team bestaat onder andere uit een kinderarts die kijkt naar de ontwikkeling van het kind qua groei, qua schedelomvang en deze kenmerken. Er zijn hele strikte criteria voor die kenmerken en er worden dan foto's gemaakt van de kinderen, van het gezichtje, zodat heel goed gemeten kan worden hoe de oogstand is van de kinderen en hoe smal bijvoorbeeld de bovenlip is. De kinderarts kan dit nazoeken in een speciaal fotoprogramma en daar een beoordeling van doen. Hier zijn 2 voorbeelden van hersenen. Deze hersenen zijn de hersenen van een kind met een normale ontwikkeling. Dit zijn de hersenen van een kind met FAS. Hier ziet u al dat de hersenen van een kind met FAS kleiner zijn. En dat kunnen we aan de buitenkant zien met de schedelomvang. Maar wat u ook kunt zien is dat aan de binnenkant van de hersenen er deels anders uitzien. Deze rode balk ziet er bij kinderen met FAS veel smaller uit. Die balk is heel belangrijk voor de communicatie tussen de linker en de rechter hersenhelft. Deze zorgt voor dat je goed informatie kunt ontvangen en ook verwerken. Als dit niet goed gebeurt, kun je allerlei problemen krijgen. Bijvoorbeeld druk gedrag en kun je bijvoorbeeld moeilijker naar woorden zoeken. Naast die rode balk zie je ook dat het blauwe gedeelte, de kleine hersenen, minder ontwikkeld zijn. Die zien er kleiner uit. De kleine hersenen zijn heel erg belangrijk voor de motorische ontwikkeling van een kind. Als je kleine hersenen kleiner zijn, heb je meer moeite om je goed motorisch te ontwikkelen. Vaak is je ontwikkeling dan wat trager, ga je later lopen, later fietsen en ben je ook onhandiger en kun je bijvoorbeeld daardoor minder goed een bal vangen of gooien. De meest voorkomende problemen op de babyleeftijd zijn vooral in het begin de afkikverschijnselen. Als moeder continu alcohol heeft gebruikt, dan heeft het kind nu afkikverschijnselen en is daardoor erg onrustig. Kan veel drinkproblemen geven, de zuigreflex is niet goed. Het kind kan ook te onrustig zijn om de tijd te nemen om te zuigen. Het kind kan veel huilen, waardoor een ouder ook weer overprikkeld wordt en dan krijg je weer een reactie op elkaar. Sommige kinderen vinden het heel fijn om ingebaken te worden, dat ze niet meer die prikkels hebben en wat rustiger worden. Wij kunnen ouders ook begeleiden als een baby veel huilt door een verpleegkundige ouders extra te laten begeleiden. Wat je het beste kunt doen als een kind veel huilt en dat het heel belangrijk is om rust en regelmaat voor je kind te geven. Het kind kan extra gevoelig zijn voor prikkels van buitenaf, zoals televisie of radio aan in de kamer. Het belang van rust voor een kind is erg belangrijk.
We zullen dan ook goed in de gaten houden hoe het drinken gaat en hoe de groei is. En een deel van de kinderen heeft zoveel drinkproblemen dat hij zonder voeding nodig heeft. Op de peuterleeftijd blijft de voeding nog een probleem bij een deel van de kinderen. Vaak gaat dit moeilijker, zijn er meer eetproblemen dan gemiddeld. Deels komt dat nog door de moeilijke reflexen, dat het slikken moeilijker gaat. Ook kan dit komen doordat een kind sneller is afgeleid. Dus dat je heel duidelijk aan tafel moet zitten en de tijd moet nemen om een kind te laten eten. Een deel van de kinderen blijft zonder voeding nodig houden. Een deel van de kinderen wordt vooral geholpen door wat calorierijke voeding via de diëtisten te krijgen. Om te zorgen dat de groei en de ontwikkeling zo optimaal mogelijk blijven. Daarnaast wordt op de peuterleeftijd de motorische ontwikkeling duidelijker. Hierbij zie je dat de meeste kinderen onhandiger zijn en een tragere motorische ontwikkeling hebben. Veel kinderen zullen dan ook begeleid worden door de fysiotherapeut. Als er veel problemen zijn met het kind, kan het zijn dat we kijken of een kind naar een medisch kinderdagverblijf moet om optimaal begeleiding te krijgen. Hierbij kan dan in plaats van de gewone peuterspeelzaal of crash het kind op de alternatieve peuterspeelzaal begeleid worden voor ontwikkeling met daar fysiotherapie, logopedie, orthopedagogische ondersteuning of wat dan ook maar nodig is voor dit kind. Op de basisschoolleeftijd wordt duidelijker hoe de verdere ontwikkeling van het kind zal zijn. Kinderen met VAS kunnen een normaal IQ hebben, maar gemiddeld genomen hebben ze een iets lager IQ. Dit kan zorgen dat ze extra begeleiding nodig hebben. Naast het IQ is hun gehele ontwikkeling moeizamer gemiddeld genomen. Ze worden vaak jonger, ze gedragen zich jonger dan hun echte kalenderleeftijd. En daardoor worden ze snel overschat, lopen ze snel op hun tenen. Ze kunnen door hun concentratieproblemen ook veel problemen hebben die lijken op ADHD. En door sociale problemen, omdat ze hun prikkels anders verwerken en de interactie met andere kinderen moeilijker is, kunnen ze ook veel problemen krijgen. Dit zorgt ervoor dat een groot deel van de kinderen gebaat is bij speciaal onderwijs, zodat ze meer begeleiding kunnen krijgen die aansluit bij hun specifieke behoeften. Mijn collega's zou ik willen adviseren om bij een kind met verdenking VAS-D deze kinderen te verwijzen naar een van de VAS-D-polies in het land. Hierdoor kunnen wij daarna als kinderartsen deze kinderen en hun ouders zo optimaal mogelijk begeleiden en behandelen tijdens hun jeugd.